Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Er zit de volgende wedstrijd op het programma. De wedstrijd tegen FC Eindhoven op de Manditejon. En dat na een week waarin het nedige gebeurd is. Laten we eerst eens even zien naar de gunstige uitslagen voor Cambuur. Zo moeten we het toch wel nemen. De Graafschap speelt het gelijk en NAC Breda verliest bij Volendam. Dat is mooi, want dan ren je in principe uit op de concurrentie. Hoe had trainer Henk de Jong die vreet de Jong belibben dat de concurrentie de punten lezen leert? Ik had het laatste stukje net volgeerd, maar ik had de ruststand weet ik wel. En ik had toen even een stukje schoen daarvoor, maar ik ga daarna net met schoen, dat is ook nooit nee. Maar ik weet ze wel, want dan ben ik in met de hond erin en dan krijg ik telefoon van Ruben en mijn zoon. Nou ja, die zijn goede uitslagen. Maar het ben alleen maar goede uitslagen Geert, dat wij mogen winnen. He, dan ben ik goede uitslagen. En voor de rest, ik kan beter hard dat ze verliezen. Maar dan weer zelfs ik nog, het leed van de aankomende weken. Een zwiere blessure voor de in topvorm verkerende Robin Molen op het middenveld. Zal Cambuur hem wekenlang missen matten. Henk de Jong over die blessure van Robin Molen. Ja, Robin is op weken echt goed bezig. Maakt het hele grote stap, maar dus het is even een tegenvaller. Maar ja, ik leed er maar weer oren op zin en dan krijg je oren jongens weer kansen. En dan weer er nog een blessure. Nee, net van die speler, je weet wel, de trainer, de keeperstrainer om precies te wijzen. Peter van der Vlag, hij raakt geblesseerd en leidt er ek weken uit. Ek daardoor Henk de Jong. Peter van der Vlag zo'n bal schoppen, ja, en toen zei hij, boe, dit is fout. En toen zei ik hem, ik denk, die kon wel last van het hart hebben, want hij werd ondersteund. Maar het wiesje naar Gillespees, normaal valt staan. Maar gelukkig wiesje naar Gillespees, lid met Sasse, maar dat is van heel tijd uit. Dus dat gaan we oplossen. Etienne Stomp die zit nog toevallig krek in Curaçao. Dus die komt de 29e waarom, dan gaat hij dat waan. Maar we moeten een oplossing voor nou vinden. Maar dan ging ik met Foucault zitten, dan krijgen we Jure of Moon voorkwamen. En dan de competitie. Die komt zo staren gewoon in de beslissende fase. Al haast 2 jaar lang staat Cambuur bovenaan. Het is haast een bovenmenselijke prestatie, zo'n je ze kennen. Is Henk de Jong wel eens benauwd dat deze competitie net krijgt zien je wedstrijden te lang wordt? Want het moet een keer ophouden, zo'n je ze. Nee, dat heb ik net gegeerd. We verzocht hoe we vorige week een Go Ahead Eagles spelen. Dat vind je toch prachtig om te zien. Die winnen over met 4-4. Die hebben eigenlijk geen kans, Joon. Nee, die jongens zijn top. En die jongens weten zelf ook wel dat we wedstrijd voor wedstrijd, dat we iets heel kennen wat uniek is. Wat het soort van film moest ook kennen. Dat is film zo die Engelse clubs. Maar hier is ik ook Cambuur maar iets kent. We zijn maar iets unieks bezig. Ja, dat levert ik bij de spelers. En ik ben gewoon wedstrijd voor wedstrijd. En daar ben ik net mee bezig. De wieknijs van het contractenfront. Alex Bangura tekende voor 2 jaar bij. En dat hield ook voor de keeper, de tweede keeper van Cambuur, Pieter Bos. De lange man uit Boetenpost krijgt het vertrouwen van de club. En hij kreeg een contract van 2 jaar met een optie van nog een jaar. En uit die aanbieding spreekt een protte vertrouwen, zo zei Pieter Bos. Ja, natuurlijk. Ik ben over 24 jaar en het beste van mij nou is om zo volle mogelijk vliegroering te maken. Aan de andere kant, als je volle vertrouwen van de club krijgt, de potentie die ze in mij zorgen voor de aankomende 2 jaar, ik richting de Eredivisie daar. Wat ik zei, mij het vertrouwen dat mij net van lief nemen. En ik zit hier op mijn plek, ik ben nog net uitgeleerd. Ik voel dat ik hier nog elke dag een betere keeper ben. Dus wat dat betreft, wie de keuze, ik ben net heel moeilijk. Pieter Bos dus langer bij Cambuur, maar net op een goal, want dat is het plakje van Stevens. Op het middenveld Brei, want er moest alle zielen bijzetten weer om alle man op het veld te krijgen. Dodeman, korte en muren van middenvoorhoede. En dan de wedstrijd. En dan kunnen we direct al constateren dat de ploeg van Ernie Brands, Eindhoven dus, hier net kwam in Ljout om eens even lekker mooi te voetballen. De bus werd parkeerd en dan mag je er maar terug in de centen komen. Nou, dat hier misschien je wel kennen als Korte op een prima manier Dodeman ongespeeld. En de rechteronvaller de goal krijgt mist. Mooie paas van Giovanni Korte. Oorname is goed van Dodeman. Het schot hier een tikje leger wezen matten dan hier het Kleerwest. Maar wel uit. Het bleef 0-0 en dat is altijd lastig in het zinstander die het eigenlijk net voetballen wil. Hier is er balbezit voor Eindhoven en ja, je maakt je wel eens een slipperke. Zoals McIntosh hier. En dan komt er echt wel een dikke kans om voor Jackie Donkor. Onvaller van Eindhoven. Die is wat, ja, hoe zullen we het zeggen, oerdwilsk. En
ramt die bal over de goal heen. Dit hier samen de 1-0 voor Eindhoven wijzen kan. Dat hier volstrekt geen alle verhoudingen niet was, maar het kan je gebeuren. Hij weet het zelf weg. Het bleef 0-0 en Cambuur ziek het en beziekert het met een lopke. Naar Dodeman, met de voorzet. Komt bij Korte, bam! Jongen, wat een geweldig schot van Korte. Ja, dat weet hij zelfs. Als Tisse erin zit, dan gaat hij de vrouw door. Maar hij zit er net in en dus bleef hij gewoon in de vergetelheid der archieven. En bleef het ek 0-0 bij Cambuur. Dit is Hoedemakers. Altijd weer Hoedemakers die de onbeer in een balbezit komt. Krijgt de bal bij Muren en wat doet hij? Hij doet de lopke. Dat hier die net zo verkeerd, jongen. En die bal die stuitert op de latten. Ja, dat is toch die toeke Robert Muren. Die shot dat die keeper, die dan net gerut is, Ruud Swinkels, een eindje voor de goal zit en dan loopt hij hem erdoorheen. Precies op de latten. Swinkels, die overigens nog een blauwe man die bij Cambuur spelen had. Nou, er is hij net aan het taak om, want dan hier hem in de selectie al onmogelijk maken. Hoe dan ook, het bleef 0-0 en Cambuur, ja, met geduld bewaren. Dat is wat je dwaan moet. En zwaar hier dat je de druk erop houdt. Dat door de Ljouters in principe wel goed. En dan hoop je er zelfs op dat er van het skoft een doelpunt vallen zal. Is dat het geval? Ik denk het net, want dit is weer ingewikkeld. Dit schot wordt weer blokt. Schot van Muren gaat oer de goal heen. En er blijft niks hoort van oer als een corner. En dan zocht Ernie Brands, de oud-international, dat zijn ploeg keurig de 0 houdt. Want dit gaat er net in. Het schot van Korte. Wielsterk nog een kopmogelijkheid weer voor Kelvin McIntosh. En zo gaat de wedstrijd naar een 0-0 rechtstand. En wit Cambuur dat ze het geduld bewaren moeten. Dat er in beweging blijven moet. En dat je zwaar hier moet, dat je de druk erop houdt. Dit is die tweede helft. En Cambuur gaat terug mee onvallen. Hier is een prachtig schot. Dat keurig oertikt wordt terug Swinkels. Kelvin McIntosh denkt dan maar eens een keer van afstand beziekje. En die Swinkels, ja, het is een wat raar mansje, maar hij kan wel keeper. En deze die tikt hij er prima uit. Het schot is echt goed, ja, van Kelvin McIntosh. Git richting de kruising. En dan komen we, ja, van onval op onval. Want Cambuur hield iets meer druk op de ploeg uit Eindhoven. Die hier voortwerkt. Die bal die zielt oer de achterlijnen. En dan krijgen we een standaard situatie. Echt net onbelangrijk in dit soort wedstrijden. Want ik de ween soms uit heli. We zitten in de 58e minuut. Het is Hoedemakers die de corner neemt. En daar is het kopbaltje. Ja, keurig die van Erik Schouten. Maar daar gaat wat onverhoord. Er zit een prachtige loopactie in. Bij Giovanni Korte in gearworking maar Erik Schouten. Dus je herinnert die twee verdedigers van Eindhoven dat kort in het paad. En dan kan Schouten tamelijk ongehinderd inkoppen. Het is toch weer iets van instudeerd. Met name die loopactie van Giovanni Korte. Hoe dan ook, de ban is brutsen. Cambuur zit op een 1-0 vastsprong. En dan weet je eigenlijk wel dat de zaak in de knip zit. Want ja, Eindhoven die eigenlijk nog niks. Hier komt de bal bij Sambisa, die is invallen. En die scoot hem voor de tweede keer achter Swinkels. Het is het eerste doelpunt voor Sambisa in het dienst van Cambuur in het betellen voetbal. De verdediger had net een basisplakje meer. Maar hij mocht even opereren als, nou ja, we zeggen, vrede linker onvalder vanuit het middenveld. En ja, hier krijgt hij de bal keurig onspelen. En dan aarzelt hij net en dan zet hij de linkers konkertje en en boem. Dan is het raak. Het is Jasper Ter Heide, ook al een invaller aan de kant van Cambuur, die het paasje jouwt. En zo is het 2-0. En ja, Kees vindt hier dan toch een vorm van geruchtigheid plak. Want ja, dat betonvoetbal van Eindhoven pas doet ze met 2-0 achterkamer. Doe Kamer iets van een intentie om eruit te komen. Hier is het Orad Mangoen die het balbezit verovert. De bal brengt bij Sambisa. Zelf de roer hinnen. Dendert in de bal als je linkervoet in de kwarte hoeken zit. En Zak krijgt deze uitslag toch nog behoorlijk cachet. Want dan gaat de weens naar Cambuur 3-0. En Orad Mangoen, ja, ze weten al hier in dit T-track werd de camera's dit. De hartjes, de kusjes, ze willen al hier rap maken. Orad Mangoen docht dit heel goed verzeld. En dan gaat ja, Sambisa er als de brandweer van terug. Maar hij hoort het oorzicht. En dit is een prima doelpunt van Cambuur. In zaak pakt Cambuur de punten. Het is een uitermate negatief voetbal in de tegenstander. Geduld, dat weer de schone zaak. En Cambuur had het dien. 3-0, prima weekend voor de Ljouters. Zo, we missen wat meesten. Dan moeten wat jongens weer omkomen die ben krijg weer fit. En dan mag je een ploeg die eigenlijk met mij allemaal achter de bal spelen. Nou, dan mag je echt in geduld hebben. Gaan we rustig zijn. Hè? De jongens nog net in de waarheid zijn en net negatief worden. Want dit mij een tegenstander waren. Dat wij dan raar hoe zelf door, ja, dan verliest hem. Nou, dat hebben we net die jongens. Het echt mooi rust. En dan komt het uit een standaard situatie. Of hier wel ergens overkomen. Maar op een gegeven moment valt er wel. Het was moeilijk af en toe, vooral de eerste helft. Het was parkeerde bus denk ik vandaag. En wel wat kansjes gehad de eerste helft. Maar ook een hele grote weggegeven denk ik. Dus
zeiden in de rust, hij komt vanzelf als we maar geduldig blijven, maar wel die bal snel laten gaan en de loopacties blijven maken. En vooral wat belangrijk was de restverdediging. En dat hebben we de tweede helft helemaal goed gedaan, denk ik. De brede selectie, die betelt het er nou echt uit. Want ja, er mist nog alles wat. Maar er stiert echt wel weer wat. Het vult redelijk op. Ja, daar ben ik echt heel wies mee. En de manier hoe de jongens maar konden omgaan, dat is echt... Nou, het vreet uitslagen binnen, dan weet ik, dan gaat een app. Daar zit ik net in als trainer. Maar ja, dan ben ze maar ook aan het bezig. En nou, juist, ik ben even net tevreden over de training. Maar dan komen de tijd bij me trainen, je had gelijk. Maar wij weten precies waar het over gaat. Morgen staan we er. En dan ga ik het door Macintosh en dan ga ik het door Scouten en dan ga ik het door Muren en dat soort jongens. En als die CMC traint zit er niet over in. Ja, dan vertrouw ik vertrouw die jongens 100%. Had ik van tevoren in de bespreking zei, ik stek mijn handen voor hem in het vuur. Hoe hem nooit door in te zetten. En dan de storm, die ziet er fantastisch uit voor Cambuur Verzeld. 20 punten uit 29 wedstrijden. Een doelsaldo van 80 min 22, dat is prima. Die 80 doelpunten is overigens evenaring van een record. De Graafschap volgt het op 6 punten, dan Almere met 62 en NAC Breda met 59 punten. Onderaan FC Den Bosch 19 punten uit 29 wedstrijden. Cambuur profiteert maximaal van de misstappen van de concurrentie jeder in dit weekend. De winst op FC Eindhoven betekent weer een stap dichter bij promotie naar de Eredivisie. De eerstkomende wedstrijd is nou gewoon weer van belang, want zo zit het echt weer in elkaar. En dat wordt een lange reis, want komende snij speelt het Cambuur de uitwedstrijd in Rode JC in Kerkrade. En vanzelfs ben wij er dan Mandy weer met een nieuw Cambuurjournaal. Graag dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.